Susanna. Of Kiki de Jong, maar net waar je zin in hebt. Mag, heb ik chips? De tweede week ging super goed. We zijn heel de eerste acte doorgekomen. Dus we zijn hard aan het werken. En elke avond ben ik blij dat ik weer in mijn bedje lig. Maar het is leuk en we hebben het heel erg leuk. En nou, ik kan het toch niet, joh. Kast. Harry. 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 Ik zeg Harry. Harry. Ik zeg Harry. Jij Harry. Kiki de Jong is van KNK, van het cateringbedrijf. En ik zorg eigenlijk dat Harry en Harry steeds lekker eten hebben. En dan zie ik wel weer er allemaal mee eten. En ja, ik ben gewoon heel lief en leuk. En wordt heel erg gewaardeerd. Dus dat ben ik. Het is toch altijd nieuw voor je? Kun je een beetje reageren? Oh, wat belangrijk dat je met elkaar tussen de wielen gaat. Zo, daar ben ik alweer. De voordeur stond open, ik heb het maar niet gedaan. Het publiek mag uitkijken naar gekke, verwarrende situaties, leuke woordgrapjes en ja, wat ze eigenlijk altijd kunnen verwachten van de shows met Harry erin. Geen spaghetti. Kiki de Jong houdt niet van spaghetti. Fijn weekend. Ik word geïnterviewd. Suus mag de week afsluiten. Ja.